Hallo, welkom bij weer een les uit de serie voor de Pabo-cursus, dus de Pabo-lessen. In deze les gaan we het liedje Row, Row, Row Your Boat doen. En daarvoor hebben we twee akkoorden nodig. Het C-akkoord en het G7-akkoord. Heb je deze nog niet gedaan, kijk dan eventjes bij de filmpjes van de akkoorden. Als je ze kan, dan kun je hier verder gaan. Het C-akkoord ken je al. G7-akkoord is eigenlijk bijna hetzelfde. Wat ik ga doen is dat mijn middelvinger en mijn ringvinger, die doe ik allebei één snaar omhoog. En mijn wijsvinger doe ik er eentje naar beneden. Dan heb ik het G7-akkoord. Ik ga hem inzoomen zodat je precies de wisseling kan zien. Op het moment dat je dat kan en je hebt dat geoefend, dan kunnen we verder met het liedje. Het C-akkoord. En dan had ik gezegd, je middelvinger eentje omhoog, je ringvinger één omhoog en je wijsvinger één omlaag. Alle snaren aanslaan, het C-akkoord, eigenlijk alle vingers, eentje naar binnen toe. En G7 naar buiten. En weer terug. Oké, je hebt nu gezien hoe de akkoordenwisselingen gaan. Je hebt het geoefend. Op het moment dat je denkt van, hé, dat gaat allemaal lekker, dan gaan we nu zo meteen het liedje spelen. Oké, wat ik nu deed is met mijn rechterhand een heel makkelijk ritme. Met de linkerhand de hele tijd het C-akkoord. En hij hoeft maar één keertje, één tel naar het G7. Dat hoor je wel wanneer hij wisselt. En dan gaat hij weer terug naar het C-akkoord. Nog een keer. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Hoor je dat op live? Life is but a dream. Dan weer terug naar de C in het Nederlands. Roei, roei, roei je boot zachtjes langs de stroom. Pellen, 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 het leven is net een droom. Je kan het ook met je rechterhand een extra uitgebreide ritme doen. Weet je nog niet hoe dat moet? Kijk dan even bij de les over slagritmes. Die kan je in de index vinden van deze website. Het staat als het goed is daarboven, index gitaarlessen. En dan kijk je bij slagritmes. En dan kan je bijvoorbeeld volgende doen. Oké, veel plezier met oefenen en tot gauw bij een volgende les in deze serie.